Welkom aan boord. De naam is Rick en wees welkom in Ghent. And you understand English, Rick? You also, sir? Yes. Okay, welcome aboard. His name is Rick, gonna be your speaker of today, and of course, welcome in Ghent. Dus we vertrekken hier uit de eerste handelshaven Ghent, met aan de linkerzijde is dat fameuze Graslei van onze stad. Achter mij bevindt zich de korenlijn. Dus dadelijk ga ik een beetje uitleg geven aan de linkerzijde is op de Graslei. We're starting here in the first commercial harbor of Ghent. But on the left hand side is the famous Graslei of the city. The other side of behind me is called Corn Key. I'm gonna give you some explanations here on the left hand side. Dus al die prachtige huizen die we zien staan op de Graslei, dat zijn allemaal gildenhuizen geweest. Dus al de gildes van Ghent hadden een beroep op de Graslei. Die zijn gebouwd geweest tussen 17e en 18e eeuw. Maar er zitten wel een paar uitzonderingen tussen die ik jullie zo dadelijk ga uitleggen. So all this beautiful staircase houses we have here on the left hand side, they were guild houses. So all the guild houses of Ghent concentrated there. They were built in the 17th and 18th century. But of course there are some exceptions between the houses that I got explained before. De eerste uitzondering, dat is dat grijs gebouw hier naast ons met de 4 zwarte parasols ervoor. Dit is het oudste huis of de oudste gevel van de stad. Dateert van de 12e eeuw, 800 jaar oud. Hè? En dat was het pakhuis, er werd het graan in opgeslaan en ook in gedroogd. Die pakhuizen die werden spijkers genoemd. So the first exception is the grey building here on the side with the 4 black umbrellas in front. This is the oldest house of facade of town. It was built in 12th century, so more than 800 years old. And it was a storehouse for the grains. These stores were called spijkers. En er juist naast dan hebben we een heel klein rood huisje met die blauwe deuren en blauwe vensters. Want dat is het tolhuisje geweest van de stad. Daar moesten dus de taxen betaald worden voor op de Gentse binnenwater te varen, in de middeleeuwen natuurlijk. Maar de dag van vandaag is dit wel de kleinste kantine van Ghent. En die hebben van plaats voor 8 man in. On the side we have this very small red house with the blue doors, blue windows. That was the toll house of the city. And then the taxes had to be paid to use the rivers here in the center of Ghent. In the Middle Ages of course. But today this is really the smallest bar of health in town. Because they only have space for 8 people inside. De tweede uitzondering is een prachtig gebouw hier op de hoek. Dit is het oude postkantoor geweest van Ghent. En de post is speciaal gebouwd geweest voor de wereldtentoonstelling. Ja, Ghent heeft de wereldtentoonstelling gehad in 1913. Nu is het een winkelcentrum geworden en ook een prachtig nieuw 4-sterrenhotel. En later op de trip kom ik terug op het prachtige gebouw, de oude post op de hoek van de Graslei. The second exception for the house not built in the 17th century is the lovely building here on the corner. That was the old post office of Ghent. And the post office was specially built for the World Exposition held in town in 1913. Today, the half of the post office is a commercial center, and the other half on the side of the bridge is now a wonderful new 4-star hotel. And later on the trip, tell you some more about this place. Voorbij de post, dus we blijven links, gaan we zo dadelijk het symbool zien van Ghent. En het symbool van mijn stad, dat zijn de 3 torens op een rij. Ghent is dus ook genoemd na deze 3 torens, de 3 torenstad. Passing the post office again left, in a couple of seconds you're going to see the symbol of Ghent. The symbol of my town, the 3 towers on the line. Ghent is also called like the 3 towers, the 3-tower city. Prachtig zicht here, one of the most beautiful views of Ghent we have it here. Dus de eerste toer is een kerk, de Sint-Niklaaskerk, dateert van de 13e eeuw. In het midden zien we het Belfort, dat is een militaire wachttoren met een gouden draak bovenaan. Die draak is trouwens de bewaarengel van de Gentenaars. En onze laatste toren van het einde is de kathedraal, de Sint-Baafts-kathedraal. En daarin bevindt zich een heel beroemd schilderij van Bruns van Eyck binnenin, het Lam Gods. Te bezoeken tot 4:15, dat zal niet meer veel vandaag zijn. So the first tower church, St. Nicholas Church, called from 13th century. In the middle we have the Bell Tower, those a military watchtower with the golden dragon on top. The dragon, by the way, is the guardian angel of the Ghent people. And the last tower at the end, that's the cathedral, St. Baaf's Cathedral, where a famous painting of the brothers van Eyck is inside, the Mystic Lamp. But you can only visit the painting till 4:45 in the afternoon, so it's not anymore for today.
Van wordt gesproken, hè, een vrijwijs grafsteen te muur. Nou, die grafsteen was publiciteit van een film. De film noemt Monuments Man. Een Amerikaans film van George Clooney. En een deel van de film is opgenomen geweest in de hand in de kathedraal, daarmee aan die grafsteen. En we hebben een gedeelte gezien van het landgods. Dus nice graffiti on the wall. There was a publicity from a movie called Monuments Man, an American movie from George Clooney. And a part of the film was taken here in Ghent, in the cathedral. That's why we have the graffiti on the wall. And under down you can see a little piece of the painting, Mystic Lamp. En hier ook toch redelijk belangrijk voor het, waren hier op de rivier, nee, dat is de Leie. De Leie heeft zijn bron in het noorden van Frankrijk, in Liesburg. En de Leie die eindigt hier in Gent, want ze vloeit samen met een andere rivier die de Schelde heet. Dus Gent heeft twee natuurlijke rivieren die door het centrum komen. Hè. Leie, Schelde, en daarom is Gent een hoofdstad. En dat water hier in Gent, dat is redelijk plumper. Dat zit vol met vis. Iedereen kan hier komen vissen in de omstad, het heeft zelfs geen vergunning nodig. Want ze die vis van die opdoen. Rather important from Ghent here around the river. The river is called the Lys. The Lys have its source in the north of France, in Lisburg. And the river the Lys ends here in Ghent, because it comes together with another river called Scheldt. So Ghent have two natural rivers passing through the center, Lys, Scheldt. That's why the city of Ghent is an open city. And the waterways here in Ghent, they're rather clean. The color, we see the reflection of the Alps, because the waterways in Ghent, they are full of fishes. You can fish here down, you don't need license, but I would need to fish. Aan de rechterkant, het oudste klooster van Gent, een Dominicanenklooster geweest. Dat is een 13e eeuws gebouw, hè? Dat is eigendom van de universiteit. Dus ze gebruiken dat nu vooral voor tentoonstellingen en congressen. Wat we zien is de achterzijde van het pand. Vooraan ligt de ingang en ook een prachtige tuin. On the left hand side we have the oldest convent of the city. That was the convent of the Dominicans. It was built in the 13th century. It's now owned by the University of Ghent. They use it for exposition and congresses. What we see is the backside of the pond. In front of the other side you have the entrance and by the way also a very nice garden. De stenen brug recht voor jullie is Sint-Michielsbrug. En juist daarnaast Sint-Michielskerk. Dit is ook de grootste kerk van de stad. Gent heeft een totaal van 59 kerken. Maar er staan er 18 van te koop. Ja, Gent verkoopt zijn kerk, een klein beetje te veel. Elke kerk had zijn eigen gilde. Zoveel kerken hier in de stad. En deze de grootste, ja natuurlijk, dat was de kerk van de Bierbrouwers. Logisch. So the stone bridge in front of you is a St. Michael's bridge, and on the side is St. Michael's Church. This is also the biggest church of town. We have here in Ghent a total of 59 churches, but 18 from our churches today, they are for sale. Yeah, we're selling churches here again. Every church has its own guild, that's why so many churches in the city. And this one, the biggest one, yeah, of course, it was the church of the beer brewers. Logic. Bij de tuin of die kerkjes hebben er meer dan 230 jaar over gedaan om die kerk te bouwen. En die kerk, die is nooit afgewerkt geweest. Die heeft geen kerktoren. Het is een platte kerk. Dat kunnen we zien voorbij de brug links. A little detail about the church over here. They needed more than 230 years. 230 years to build the church. And by the way, ladies and gentlemen, the church was never finished because it doesn't have a tower or a peak on top. It's a flat church. Then we can see passing the bridge, looking at the left hand side. Inderdaad, zie je dat de grootste kerk van Gent is niet afgewerkt geweest. Hè. De enige reden waarom die kerk nooit afgewerkt geweest is omdat de bierbrouwers na 230 jaar die hebben geen geld meer genoeg om een toren op te bouwen. Dat is allemaal opgeschilderd. So you see the flat church behind you? The only reason why the church was never finished is because the beer brewers, after 230 years, didn't have money enough to put a tower or a peak on top of it. They drunk it all. Dus de haven hier dateert van de 11e eeuw. Dat was een van de belangrijkste commerciële havens van Oost-Europa, na Parijs. En hier in Gent was dat vooral de graanhaven. Hè. Gent had de graan nodig voor twee dingen te maken. Klein beetje brood en heel veel bier natuurlijk. Nou, Gent was het is een bierstad. Ja, België, dat is nog een bierland. So the harbor here is dated from the 11th century. It was one of the most important commercial harbors of all Europe, after Paris. And here in Ghent, this was a grain harbor. Ghent needed the grains to make two things: a little bit of bread and, of course, a lot of beer. Because Ghent was and is a beer city, a Belgian beer country. Maar ietsjes terug naar die Graslei. Jullie hebben daar juist de kleinste café gezien, hè? Maar op de Graslei staat ook het kleinste huisje van België. Dat is daar in België. Let's go back
desk you saw already the smallest bar or pub in town. Same side, you can also see the smallest house from the country, Belgium. Ja. Dus voorbij Gilles. In de hoek zit een heel klein rood huisje met 2 verdiepingen watlags. Dat is officieel het kleinste huis verklaard van België. Dus tussen het Giel en Treuven, passing the yellow house in the corner, you can see a very small red house with 2 floors, black roof. This is officially the smallest house of the country Belgium. In between the yellow and the red, this is a house. Het is een officieel huis, maar het huis heeft een huisnummer. It's, by the way, an official house, because this house has a house number 5, like Chanel. Recht voor jullie een ander prachtig gebouw, dat was de oude vismijn, overdekte vismarkt geweest van de stad. 17e eeuws gebouw, maar je ziet het is volledig gerestaureerd. De eerste verdieping wordt nu gebruikt als veestal, prachtige veestal. Beneden hebben we die interessante zomerbaar, de zomer is nog altijd niet toegekomen. En ook het bureau van toerisme, zo zeggen we in het Nederlands, het VVV van de Gent. Dus hier recht voor jullie, als het deel het glas een beetje uitkomt, dat is het bureau van toerisme. Staan dus alle dagen open van 10 uur 's morgens tot 6 uur in de namiddag. On the left hand side, there is the old fish market, fish mine also called. It's a 17th century building, completely restored, like you can see. The first floor is now used as a bar room. Downstairs we have the summer bar, a Riviera, and also important, the touristic office of the city Ghent is here, on your left hand side. There's the part that glass is coming out a little bit. That's our touristic office of the city Ghent. It's open, by the way, every day, from 10 o'clock in the morning till 6 o'clock in the afternoon. De rest van bij de brug aan de linkerzijde komen uit in de oudste buurt van Gent. Dit is het Patershol. Het Patershol, dat was in de 13e eeuw het stadscentrum. Vandaar is een heel tof, mooie buurt, goed gebied. Je hebt daar 14 kleine straatjes in, met een typische Gentse huis met geeltjes zelfs van in de middeleeuwen. Antiekwinkeltjes, heel veel kunstgalerijen en we hebben hier ook een concentratie van meer dan 50 gezellige bars en restaurants. Kun je allemaal vinden in deze super rustige buurt van het centrum van de stad. Het Patershol, zeker goed waard voor je door te lopen als je Gent zit. So the neighborhood we have now on your left hand side, this is the oldest neighborhood of the city. It's called the Hall of the Monks. And this neighborhood was in the 13th century the centrum of Ghent. Today it is really very nice neighborhood to walk inside. There is 14 Little Street. You can still see some very typical house from Ghent and from the Middle Ages. Antique shops, art galleries. And we have here also a concentration of more than 50 bars and restaurants. You can all find it here in this lovely quiet neighborhood called in Flemish Patershol. This is really a neighborhood to visit if you are in town. Achter de brug, links, hier kun je een deeltje zien van de achterzijde van die gezellige bars en restaurants van het Patershol. Heb je er eigenlijk wel zeer grote keus voor iets te eten of te drinken in deze mooie, prachtige, rustige buurt van het centrum. De weekends zijn er altijd stand rond, maar vandaag is het nou dus salon. So here on the left hand side you can see a few on the back side, so these bars and restaurants from the Hall of the Monks. And there are more than 50, so we really have a choice to eat or to drink something. A lovely, quiet neighborhood of the centrum of Ghent. And you can say also, in the weekend, it's always crowded. But today is Tuesday, so en aan de andere zijde, dus aan de rechterkant, dat is de eerste industriezone geweest van het centrum van Ghent. Dat is de eerste, wacht, ik ga eruit. Een beetje.
Dus die eerste 3 witte huizen, dat waren industriële bakkerijen. En al de rest, die grotere gebouwen, groter en met de andere kleur, zijn allemaal textielfabrieken geweest. Ja, het was ook gekend voor de textiel, maar niet voor de kleren, hè, maar vooral gekend voor de lakens en de wandtapijten. Die werden dus hier geweven aan je linkerzijde tot wel bij de 20e eeuw. On the left hand side, this was the first industry zone of the center of Ghent. The 3 first white houses were industrial bread bakeries, and all the rest of the bigger buildings for the other colors were textile factories. Yeah, Ghent was also very known for his textile, but not for his clothes. They were very known for sheets and wall carpets. Of Flanders, they were made over here on your left hand side till mid-20th century. En dan voorbij de brug links gaan ze dadelijk een oranje kanon zien. Dat is het kanon van Ghent. Hij heeft een naam gekregen. Hè. Het noemt de Griet. Het is een ijzeren kanon van 12 ton en half, 5 meter lang. En de kogels waren enorm grote ronde stenen van meer dan 350 kilo per kogeltje. Passing the bridge, few seconds, you're going to see an orange cannon. And that's the cannon from Ghent. We give it a name. It's called De Griet. If I would translate it, it's like the crazy margarita. This is an iron cannon from 12 ton and a half, 5 meter long. And the bullets were huge, round stones from more than 350 kilograms each bullet. That makes sense. Maar wat is er eigenlijk zo speciaal aan dat kanon van Ghent? Niets. Dat kanon heeft nooit gewerkt. De kogels waren te zwaar. So what's so special on the cannon of Ghent? Nothing. The cannon never worked. The bullets were too heavy. Little mistake was made over there. Als de kanon afschoot, en voor de eerste keer, want het was ook de laatste keer, is die een kanon eruit geflipt uit dat kanon, dat is niet verder uit dan 40 centimeter op de grond gevallen en in 2 gesplitst. Ja, voilà. Dat was de korte historie van ons kanon. En daarom de naam, De Griet. So when you shoot the cannon for the first time, it was also the last time. The bullet flipped out of the cannon, came not further than 40 centimeters, fell down the ground and broke in two. That was a really very short history from our cannon. And that's why the name Crazy Margarita. Ja, het en de bierstand, we gaan naar de geweest. Want hier aan de linkerzijde, het laatste witte huis op de hoek, noemt Bierhuis. Dat staat er op in groot letters bovenaan. Toch wel een van de betere cafés in de stad. Hè. Ze serveren daar meer dan 150 verschillende soorten Belgische biertjes. Plus 19 van op tap en ook van België. Dus een graag pintje drinken, muziek in het bierhuis gaan. Zo'n typische Gentse bruin café. Met vrij restaurants en Leie. So Ghent is a beer city. I said it already a couple of times. But I can prove this to you. Because here on the left hand side, the left right house on the corner, it's called Bierhuis. Written on top of it, the house of the beers. It's really one of the better bars in town. Because they serve more than 150 different kinds of Belgian beers over there. There's 19 draft and also from Belgium. So if you like a beer, a pint, that's the place to visit here in Ghent. The typical Ghent brown pub in town. With a very nice terrace like you can see also on the riverside list. Nou, juist voorbij de brug links, een groot grijs oud gebouw, het Groot Vleeshuis. Dit is de slachterij geweest in onze stad. Het is een gebouw van de 15e eeuw. Maar de dag van vandaag staat nog altijd gesloten voor het publiek, want ze zijn een dak aan het restaureren. Hè? En daarom is het nog altijd niet open voor het publiek. So on the left hand side we have the old butcher's house of the city. The butcher's house built in 15th century, but still closed for public because we are restoring the roof. And that's the reason why it's a pity it's not open for public for a moment. We gaan eventjes de Leie verlaten. We gaan binnenvaren op het kanaal hier aan de rechterzijde, dit is de Lieve. Het kanaal is speciaal aangelegd geweest voor de connectie te hebben met de Noordzee. Het is een kanaal van een goede 45 kilometer lang, passeert dammen, bruggen en het komt uit in het Zwin. En dit was de kortste weg voor naar de Noordzee te gaan in de 13e eeuw op het kanaaltje de Lieve. Spijtig genoeg, de dag van vandaag kunnen we niet meer naar Brugge varen, want in de jaren 60 hebben ze dat kanaal toegelegd en hebben ze daar sociale woningen opgebouwd. We are leaving the list here for the first time and entering in a canal. The canal in front of you is called Lieve and was specially digged to have access to the North Sea. It's a canal from 45 kilometers long, passing Damme and Bruges and ends in the North Sea of course. And this was the shortest way to go to the North Sea in 13th century already. That's a pity we can't go to Bruges anymore the day of today, because in the 60s they closed the canal and they built social apartments on top of this canal.
Dan aanschieten we weinig gewoon terug aan de rechterzijde ballon. Gaan we de trots zien naar Ghent met Gravensteen. Ladies and gentlemen, passing the next bridge. Have a look to your right hand side, you're going to see the Proud of Ghent, the castle of Counts of Flanders. Het Gravensteen bestaat van de 9e eeuw. In de 9e eeuw stond er al een houten constructie in het midden. En dat was die toren met die vlaggen, die was het hout. Dat was de eerste wachtpost van Gent. Dan een klein beetje later in de 12e eeuw heeft de graaf en de ridder Philippe van der Alsace er een stenen muur rondgebouwd en ook binnenin. Dus hij heeft er zijn eigen woonst of residentie van gemaakt van dit kasteel. En dat is ook de reden waarom dit kasteel pal in het centrum staat van de Europese stad. Dus dat kasteel, dat is nooit gebouwd geweest met het idee van de versterking of verdediging van het. Nee, dat was alleen maar de woonst van de graven van Vlaanderen. En nu een museum dat je alle dagen kunt bezoeken tot 6 uur in de namiddag. So the castle is dating from the 9th century. In the 9th century stood already wooden construction in the centrum. There was a tower with flags on top, was in wood, and it was the first watchtower of Ghent. Now a little bit later, in the 12th century, the Count and the Knight Philippe from the Alsace, he built a stone wall around it, and then also the inside. So he made his own residence or home from the castle. And that's the reason why this castle is standing in the middle of a European city. So the castle was never built with the idea of the defense of the city Ghent. No, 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 no. It was only the residence of the Counts of Flanders. And now it's a museum, and you can visit this museum every day till 6 o'clock in the afternoon. Uit in het stiltegebied van het centrum Gent. We're right here in the quiet zone, centrum Gent. Deze mooie plaats, dit is de Lievekaai. Dat is een van de exclusieve buurten worden van het centrum Gent. Moet je kijken, moet je luisteren. Het is super kalm hier. Hè. Je hebt hier ook geen bars, geen restaurants, geen terrassen, geen trams die rond de 2 minuten passeren. Bijna geen verkeer ook. Hè. Super rustig hier. Daarom zijn de huizen hier enorm gestegen in waarde. Die zijn onbetaalbaar hoor. Ze zijn pal in het centrum. Hè. Maar de Lievekaai is ook heel gekend voor dat bruine gebouw op de hoek aan de rechterzijde. Dit is het Augustijnenklooster. Er zijn nog 7 Augustijnen die het overleefd hebben, die wonen altijd in dat klooster. Vroeger werd dat gebruikt als ziekenhuis, hè, maar dat vandaag in de Augustijnen, al die kleine kamers volledig gerestaureerd. En dat is speciaal gedaan hè, voor onze studenten. Studenten die niet veel centjes hebben, kunnen hier een goede kamer huren bij de Augustijnen. En toch wel een van de rustigste buurten van het centrum van Gent, de Lievekaai. We are here in the Lievekaai call. This is one of the most exclusive neighborhoods of centrum of Gent, because it's very, very quiet over here. There are no bars, no restaurants, no terraces, no trams passing every 2 minutes, and almost no traffic. That's why the houses really are very expensive over here. But the Lievekaai is also very known for a brown building on the corner on the right hand side. That's the monastery of the Augustins. There are still 7 Augustins living inside. Before, it was used as a hospital, but today the Augustins, they prepare all the small rooms for students. Students who are not the rich can rent here a very cheap room in one of the most quiet neighborhoods of Ghent, the Lievekaai. Aan de linkerzijde zit er al een andere buurt, hè. Dit is het Prinsenhof. Dat is ook een heel rustige buurt, het is een klein beetje een artiestenbuurt geworden van het centrum van de stad. Maar een heel speciale buurt, want het is hier in het Prinsenhof dat keizer Karel geboren is. Keizer Karel is in Gent geboren vanaf begin 15e eeuw.
Juist achter het klein groen brugje aan de linkerzijde stond er een enorm groot wit kasteel. Het Zilverhofkirk. Maar je ziet dat dat staat niet meer, want dat is afgebroken geweest in de 18e eeuw. Het enige wat er overgebleven is van zijn enorm kasteel, dat is de ingangspoort. Die gaan ze dadelijk zien, een klein beetje verder aan de linkerzijde. En zo dadelijk gaan we ook 4 grote standbeelden passeren. 2 links, 2 rechts. De 4 standbeelden representeren 4 fases uit het leven van keizer Karel. So on the left hand side we are already in another lovely and quiet neighborhood of the center of Ghent. It's called the Court of Princes. This is a little bit the artist neighborhood of Ghent, but also a very special neighborhood, because it was here, in this neighborhood, that the Emperor Charles V was born. Charles V was born in Ghent. It was beginning 15th century. On your left hand side stood a very big, huge, wide castle. The castle of Silvercoat. Like you can see, the castle is not there anymore because it was destroyed in the 18th century. The only piece left of this huge castle, that's the entrance gate. Now you can still see a bit further away on the left hand side. And the 4 big statues we left behind us, to left to right, the 4 statues representing 4 moments of the life of the Emperor Charles V. Dus die ingangspoort, die staat hier voorbij, het gele huisje achter de boom. Staan er 2 rode toertjes in, voilà, een zwart takje en een gele steen al in de hoek. Dus de ingangspoort geweest van keizer Karel zijn kasteel. Dus als het enige wat er overgebleven is van het Zilverhof. Ja, behind the tree we have 2 red towers, black roof and yellow stone on the corner. Was the entrance gate of Charles V's castle. So that's the only piece left of the castle of Silverode. Nou, dames en heren, voorbij de volgende brug, je kijkt recht voor jullie. Dat is echt waar een prachtig zicht hier van het centrum van Gent. Ladies and gentlemen, that's a nice bridge. Have a look in front of you. This is really very nice view of the centrum Ghent. I can say this is postcard view over here. Er zijn 3 kleine toertjes aan de achterkant, die hebben een functie gehad. Dit is een ingangspoort geweest aan de stad. Dus in de middeleeuwen voor het stadscentrum binnen te komen, moest je langs zo'n poortje binnenkomen in het centrum gaan. Want Oud-Gent centrum, dat was omringd door een stenen muur, een stadswal, van meer dan 5 meter hoog. En 6 van deze poortjes. Die stadswal die bestaat ook niet meer, dat is ook afgebroken geweest in de 18e eeuw. Het is nu de enigste ingangspoort die er overgebleven is in de stad. En de buurt die heeft de naam gekregen van de 3 kleine torentjes. We zitten hier in het Rabbelt. So the 3 little towers in front of us, there was an entrance gate of the city. In the Middle Ages, to come in the centrum of Ghent, you had to pass a gate like this, because old Ghent centrum was surrounded by a stone wall from more than 5 meters high, and 6 from these gates. The stone wall don't exist anymore, also destroyed in the 18th century, and that's now the only entrance gate that's left in the city. And by the way, the neighborhood is also called like the 3 towers we have just in front of us. We are in a neighborhood called Rabbelt. En juist achter het Rabbelt zie je daar zo'n dijk liggen en wel daar eindigt het centrum van de stad. Passing the 3 towers, there ends the centrum of the city. De stad Gent is eigenaar van de 3 torentjes, ze hebben dat volledig gerestaureerd een paar jaar geleden. En nu verhuren ze dat voor een privéfeest, de huwelijken of de verjaardag bijvoorbeeld. The 3 towers are owned by the city of Ghent. They restored it a couple of years ago, and now they're rented out for your private parties or weddings, for example, or a meeting. En nu, dames en heren, duurde enkele ogenblikjes met eventjes mijn microfoon uitleggen. Want die mensen, die voorbij dat stenen bruis gewoon daar een beetje verder aan de linkerkant en ook Liefkai. En die hebben dus die exclusieve buurt, die man in ons proces aangedaan. Nou, het schijnt dan een klein beetje te veel lawaai maken met de microfoons. En dat proces hebben ze 50% gewonnen. Wil dat zeggen, in de heenweg moet je spreken in je microfoon, maar niet aan de terugweg. Ja, de typische gaan ze oplossen, 50-50 en iedereen contact. En die buurbewoners hebben trouwens zo'n klein protestplakkaat voor gemaakt. Dat hangt een klein beetje verder aan de rechterzijde, kan je daar laten zien.
Dus vanaf de brug tot aan het kasteel verplichte pauze met de micro. So now, ladies and gentlemen, during a little while I can't use the microphone anymore because the people living past in this stone rich left-hand side and also the exclusive neighborhood of Ghent Belgium, they put us in the process. They say we make too much noise with the microphones, and they run the process 50%. That was say, in the way you can talk in a microphone, but not in the back way. Yeah, the typical Ghent solution, 50-50 and everybody happy. And by the way, the neighborhood put a sign. The sign is a little bit further away, on the right hand side. Show you the sign in a couple of seconds. So from the bridge on down to the castle, you can't use the microphone. Maar voordat ik hem neerleg, hier hebben we nog een keer prachtig zicht van de ingangspoort van het Keizer Karel's kasteel. Een beter zichtje. Die torens en dat dak, ja, dat natuurlijk een klein beetje gerestaureerd, maar die gele steen aan de hoek is nog altijd de originele steen geweest van zijn kasteel. Left hand side, excuse me, right hand side, we have a better view of the entrance gate of Charles V's castle. Tower's roof are restored, of course, but the yellow stone under the corner is still the original stone from his castle. Oké, laten we ons die kleine pauze maken. Let's do the little pause with microphone. Thank you. Let's see.
Dus het stiltegebied ligt achter ons en hier mag ik weer babbelen in een microfoon. The quiet zone is now behind us and here I have begun permission to talk in a microphone. Trouwens recht voor ons, daar het klein ijzeren brugje. Onder het klein ijzeren brugje aan mijn rechterzijde kun je nog een van de eerste en ook kleinste gevangenissen zien van Gent. Ja, onder de brug rechts bevindt zich een gevangenis. In front of us we have this little iron bridge. And under this little iron bridge, on my right hand side, you can still see one of the first and also smallest jails or prisons from town. There is a jail under the bridge on my right hand side. Ongeveer in het midden zie je daar een heel klein donker gat vooraan. Dat is een gevangenis geweest. Hè. Die was zo klein hè, dat er wat plaats was voor 2 volwassenen. Ik spreek hier over de 13e eeuw. This very small dark window, there was a jail. So small, there was only space for 2 adult people. I'm talking here about 13th century. Hè. And now it's an Airbnb for pigeons. Heel huis naast ons, daar is de Nikkehunt. Dat is het enige huis overgebleven in de stad met een houten trapgevel. Gebouwd in de 15e eeuw. Ongelooflijk, het staat er nog altijd. Het heeft 7 verdiepingen. This yellow house is unique in Ghent. It is the only house left in the city with a wooden facade. The house, by the way, was built in 15th century and has 7 floors, even a basement. En hij is dus ook een goed voorbeeld hè, van de huis die Gent had in de middeleeuwen. Want 90% van al die familiehuizen gezien, die werden allemaal gebouwd in het hout. Steen was veel te duur en was veel te schaars. The yellow house is also a very good example from the house we had here in Ghent in the Middle Ages. 90% for all these family houses here in Ghent, they were all built in wood. Stone was too expensive. Hans en mij hebben gezegd dat ik eerst ging terugkomen op de oude post, een nieuwe winkelcentrum en een hotel gewoon, ik kan ze dadelijk iets meer over vertellen. In the beginning of the boat trip I was telling you about the old post office. Now, commercial center in Hilton. I'm going to tell you some more about the old post in a couple of seconds. Want dames hier recht voor ons, komt er een toren tevoorschijn en een klokje in het midden. Wel, deze toren, dit is een kopie van de Big Ben. Ja, oké, het is een echte kopie, maar het is kopie. De toren behoort tot het oude postkantoor. Want volledig postkantoor aan de hoek van de gas is een klein kopietje van het Westminster Palace in Londen. Het parlement van Londen. Dat is speciaal herbouwd geweest, is hier in de stad voor de wereldtentoonstelling in 1913. Yes, ladies and gentlemen, the tower we have here in front of you, with the clock in the middle, this tower is a copy of the Big Ben. Well, okay, it's a bad copy, but it's a copy. The tower is part of the old post office, because the whole post office on the corner of the Graslei is a little copy of the Westminster Palace in London, Parliament of London. They was specially rebuilt here in Ghent for the World Exposition in 1913. Ja, mensen, je ziet het, we zijn bijna terug waar we begonnen zijn. Hè? Dat wil zeggen het einde van de boottocht. Ik dank jullie vriendelijk voor jullie aandacht, je ziet voor de compagnie en maak er nog een fijne dag van hier in deze prachtige stad Gent. So ladies and gentlemen, like you can see, we are almost back where we came from. We're saying the end of the boat trip. Thank you so much for your attention, of course, for company, and enjoy your stay here in this wonderful, unique city called Ghent. Thank you so much. Thank you.